Häagen-Dazs, porno, pijn, banaan, Häagen-Dazs, porno. Peter van Rooij, je bent helemaal gek op hem. Als je moet uitleggen waarom, wat is dat dan? Hij is ontwapenend. Het is een twijfelaar in het lichaam van de alfa. Jij vindt mij ontzettend truttig, omdat ik al om 11:15 het feest verlaat. Ja, super tuttig, in tegenstelling tot jijzelf. Hij heeft ook een geweldige band, dat moet ook gezegd. De sterilisatie van Peter van Rooij, die zou zich voltrekken op 17 maart. Hij maakt prachtige cd's met Nederlandstalige liedjes. Hallo, jij bent Christine, toch? Jij ook op deze reunie. Herken je me nog? Hij is ongelooflijk muzikaal. Zijn liedjes zijn ook altijd muzikale, bijna odes. Soms als je bang bent in de nacht, roep je mij uit alle macht. En het is grappig en ja, het is zo ongelooflijk goed. Wij zijn toch wel een beetje een enorm fan. Dit is liefde,